Bij voetbalclub Bekwiek Dokkum vinden deze simmer geregeld vernielingsplak op het sportcomplex. De club die baalt er stevig van. Wij hebben dit veld hebben wij gewoon door de week open. Zodat de jeugd van Dokkum die graag even wat wil voetballen, ook gedurende de coronaperiode, dat ze hier gewoon kunnen voetballen. Hartstikke leuk. Dat is ook een afspraak met de gemeente. Alleen wat jammer is, wij hebben hier een aantal dugouts staan. En daar hebben we nu, daar zitten allemaal van die kunststof platen in. En nu zijn er 3 platen gewoon helemaal vernield. Die zijn kapot, die moeten vervangen worden. 1 plaat daar is met sigarettenpeuk is daar op gebrand. Dat vind ik natuurlijk wel jammer. Want het kost ons pakweg €500. Ook als vereniging moeten we op dit moment een beetje op de kleintjes letten. Want we hebben ook al een half jaar geen kantineinkomsten gehad. Dus dat vind ik gewoon jammer. En ik zeg niet dat het opzet is of dat het echt bewust vernielerij is. Alleen ik zou bijna willen vragen, degenen die hier voetballen en hier gebruik maken van ons veld, allemaal welkom. Maar ga niet, want vermoedelijk komt het doordat ze op die goaltjes schieten, of die dugouts als een soort goaltje is. Ga dat nou gewoon niet doen en maak de boel niet kapot. En mocht het toch gebeuren per ongeluk, meld het dan gewoon en dan kunnen we kijken dat we met de verzekering wat kunnen regelen. En dat moet ook mogelijk zijn. En ik hoop gewoon dat mensen elkaar daar een beetje op aanspreken. Van jongens, laten we dat nou niet doen. Laten we nou gewoon lekker voetballen. Gebruik maken van het veld. En ook als je geen lid bent van de club. Maar ga niet op die dugouts schieten dat het kapot gaat. Want het is gewoon zonde.